De ierwissel in regio Noordoost-Friesland is relatief rustig verroen. Wel wienen er een soort boetenbranden. In totaal wordt de brandwacht een dikke 30 keer alarmeerd, zo'n het begin van Oudjaarsdag. In plakken werd het in onrin naar Oudernij onrustig wie het nijtolven op het vuurwerk heel rustig. Wij wienen op een paard en maken de volgende compilatie.